We zijn heel blij dat er hier is, de paashaas. Ja, Adriana, jij mag er ook wel bij komen. Maar ja, die mag je meenemen, het ei. Mag je meenemen. Kom maar gauw hier zitten. Zo, want wij gaan hier vandaag druk aan de slag met de eieren. Zo, jouw ei ziet er wel heftig verloren uit, hè? Ja, ze hebben jou helemaal ingemaakt. Ja, weet ik. Ik was een kleintje door de war. Een beetje door de war, nou dat hebben we allemaal dus. Ja, meneer de paashaas of mevrouw de paashaas. Ik ben mevrouw de paashaas. Mevrouw de paashaas. We vinden het super fijn dat u hier bent op deze hele drukke dag. Hebben wij wat vragen aan de paashaas? Wil jij iets weten? Waarom laat je je nooit eens een keer zien aan de kinderen eigenlijk? Ja, dat vind ik een hele goede vraag. Hè? Maar je bent er altijd als een haas vandoor. Ja, daarom heet ik ook het haasje. Het haasje? Ja, ik ben al heel snel. Ik ben ook een kleine haas. Ja. En ik verstop ook meestal mijn eitjes 's nachts. U snapt, maar waarom laat u zich nooit zien? Want u zit nu ook hier in de studio op televisie. Waarom doet u dat? Dat doe ik eigenlijk bij uitzondering. Ik kom niet zo graag in beeld. U zoekt de publiciteit niet zo snel op. Nee. Heb je nog een andere vraag aan de paashaas? Ja, want u heeft het natuurlijk hartstikke druk. Doet u al die eitjes zelf? Maar waarom doe je het eigenlijk 's nachts? Altijd is het zo donker eigenlijk. Ja, ziet u dan wel waar u ze neerlegt? Ja hoor, de paashaas heeft een heel mooi brilletje en dan kan ik het precies mee zien. Een brilletje? Ja, eigenlijk wel. Ik dacht dat paashaas altijd heel goed konden zien. Nee, ik heb een brilletje. U heeft een brilletje? Een nachtbrilletje. En heeft u dan ook hulp? Want u heeft zulke grote handen. Hoe verft u die eieren? Nee, daar heb ik Laat de handen eens even zien aan de mensen. U heeft maar 4 vingers. Ik heb maar 4 vingertjes. En hoe gaat het verven dan? Dat gaat tegenwoordig allemaal computergestuurd. Het gaat computergestuurd? Ja, ik geef dat in op mijn paascomputer. Zo, de paashaas gaat met de tijd mee. Ja. En dan geef ik de kleuren in en dan rollen ze er zo uit. Nou, te gek. Hartstikke fijn. Ja, ik geef eventjes de microfoon aan jou. Alsjeblieft, ja, want jullie gaan hier de eieren versieren, hè? Ja. Pak de microfoon maar eventjes. Want hebben jullie op school ook nog iets aan Pasen gedaan? Ja. Ja? Wat dan? Een paasviering. Een paasviering. En wat hebben jullie gegeten? Ja, een beetje voor de hand liggende vraag misschien. Een broodje met drinken en een ei. En een ei, want een ei hoort erbij. Ja, en naast jou zit Jordi, jouw naam is Senna. Ja. Jordi, maar je mag ook eventjes de microfoon. Wat ga jij op jouw eitje schilderen zo meteen? Heb je al een idee? Nee, niet echt. Nog niet echt? Ik denk gewoon een paar leuke kleuren. Een paar leuke kleuren en niet een gek gezichtje of zo? Of dat je de paashaas gaat naschilderen? Of, misschien, dat. Misschien wel. Ja, ik kom zo meteen bij jullie terug. Jullie gaan aan de slag. Jij gaat ook schilderen, hè? Ja. Oké, en paashaas, wat gaat u doen? Ik help de kinderen Ja, erbij. u helpt de kinderen. Oké, nou heel veel succes.